Jullie zijn in een B&B waarbij eigenlijk het welzijn van onze gasten voorop staat. Naast het overnachten en ontbijten hebben wij nog een welzijnsprogramma eromheen van coaching, bezinning, ondersteuning. En dat vult het aan, zou je kunnen zeggen. We gaan een gesprek aan met de gasten en op een gegeven moment krijg je het vertrouwen. En de een wil een coachingsgesprek hebben en nou, dan gaan we naar Wilma toe. Wilma is de coach. Ik ontvang de gasten en ik verzorg de gasten. De gastvrouw. Ik zorg dat ze naar hun zin hebben en Wilma die doet persoonlijke begeleiding erbij. We leven in een maatschappij waar het meesten geen tijd meer van wanneer hebben. We leven in een gestreste maatschappij. Deze meesten die nemen nog eens de tijd om met iemand aan tafel zitten te gaan en naar iemand te luisteren. Ik ben zakelijk verbonden aan een organisch mestverwerkingsbedrijf hier vlakbij. En gezien het feit dat wij uit Brabant en Gelderland komen en niet iedere dag op en neer willen rijden, hebben we hier onderdak gevonden. Nou, dat het hier een leuk, stil, rustig plekje is en dat hier soms niet zoveel lawaai is. Wat we hier doen is onze relatie met de natuur weer terugvinden. En in de tweede plaats willen mensen zorg. Zorg is er niet meer. Als je ziet, toevallig zag ik die wijkzuster komen met een klokje. Die stapte uit de auto, drukt op het klokje in de zak, gaat weer weg, ja. Klokje weer weg. Ja, ik bedoel, dat is geen zorg meer. En ik denk dat dat het belangrijkste is wat wij als meerwaarde bieden. De meeste mensen die vleuren in de stress en dan kun je hier in de rust komen.